Stop.
verder, trots en twijfel wijken voor de kracht van uw liefde. Houd mij vast, laat uw liefde stil, mijn ziel, wees stil en wees niet bang voor de onzekerheid van morgen. God omgeeft je steeds, Hij is erbij in je beproevingen en zorgen.
mijn God en ik vertrouw op u en zal niet wankelen. Vrede vorst vernieuw, een vaste geest binnen in mij, die rust in u. Door het dal zal hij je leiden. Stil, vertrouw op hem en hef je schild tegen de pijlen van verleiding. God, u bent mijn God en ik vertrouw. Verdwijnt wanneer het dag doorbreekt. God, u bent mijn God en ik vertrouw op u en zal niet wankelen. Vrede vorst vernieuw, een vaste geest binnen. Mijn God, en ik vertrouw op.
alles goed als ik eens moet sterven, als ik u ontmoet, dan droogt u mijn tranen, u noemt zelfs mijn naam, u blijft bij mij, Jezus, laat mij niet gaan. Naam alle namen, aan u alle eer, niets kan mij ooit scheiden van Jezus mijn Heer.
trots en twijfel wijken voor de kracht van uw liefde. Houd mij vast, laat uw liefde stromen. Houd mij vast, heel dicht bij uw hart. Ik voel uw kracht en stijg op als een arend. Dan zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Hier kom dichterbij, dan kan ik uw schoonheid zien. Steeds dienen kan en elke dag mag leven door de kracht van uw liefde. Houd mij vast, laat uw liefde stromen.
Stil, mijn ziel, wees stil en wees niet bang voor de onzekerheid van morgen. God omgeeft je steeds, Hij is erbij in je beproevingen en zorgen. God, U bent mijn God en ik vertrouw op U en zal niet wankelen. Vrede, vorst, vernieuw, een vaste geest binnen.
dwars door het dal zal hij u leiden. Stil, vertrouw op hem en hef je schild tegen de pijlen van verleiding. God, u bent mijn God en ik vertrouw. Verdwijnt wanneer het daglicht doorbreekt. God, u bent mijn God en ik vertrouw op u en zal niet wankelen. Vrede, vorst, vernieuw een vaste geest binnen. Bye.
geachte familieleden, kennissen en vrienden, broeders en zusters en iedereen die de dienst via livestreaming volgt, ik heet u hartelijk welkom. Ik wil namens de gemeente Gods Rijnviel, de echtgenoot van zuster Carol Kisor, broeder Dennis Kisor, haar dochter Paranas, schoonzoon Nicolai, kleindochter Janee, dominee Breveld en alle familieleden condoleren. Ik ben Marlon Nataprawira, een van de predikanten van de gemeente. Vanmiddag zijn we hier om onze laatste plicht te vervullen, om onze dierbare zuster Carol Ruth Kisor Shinafung te brengen naar haar laatste rustplaats. Het heeft de Heer behaagd om zuster Carol op donderdag 6 oktober naar huis te halen. Gods woord, de Bijbel, zegt in 2 Korintiërs, hoofdstuk 5, vers 1. Wij weten dat wanneer onze aardse tent, het lichaam waarin wij wonen, wordt afgebroken, we van God een woning krijgen, een eeuwige, niet door mensenhanden gemaakte woning in de hemel. Zuster Carol is nu in een huis dat onze Heer en Heiland, Jezus Christus, speciaal voor haar gemaakt heeft. In Psalm 23, vers 1 tot en met 6 staat, en dat is de tekst waarvan zuster Carol hield. De Heere is mijn herder, mij ontbreekt niets. Hij doet mij nederliggen in grazige weiden. Hij voert mij aan rustige wateren. Hij verkwikt mijn ziel. Hij leidt mij in de rechte sporen om zijn naams wil. Zelfs al ga ik door een dal van diepe duisternis, ik vrees geen kwaad, want gij zijt bij mij, uw stok en uw staf, die vertroosten mij. Gij richt voor mij een des aan voor de ogen van wie mij benauwen. Gij zalft mijn hoofd met olie, mijn beker vloeit over. Ja, heil en goedertierenheid zullen mij volgen al de dagen van mijn leven. Ik zal in het huis der Heren verblijven tot in lengte van dagen. Geliefden, mag ik u uitnodigen om met mij eerbiedig te zijn en de dienst aan de Heere opdragen. Hemelse Vader, we danken u, Heere God Vader, dat wij vanmiddag zo samen bij elkaar mogen komen met de familie, vrienden en kennissen, broeders en zusters van zuster Carol, in de naam van uw Zoon Jezus Christus, Heere God Vader, om onze laatste plicht te vervullen. Wij prijzen en danken u voor uw liefde, voor uw genade, voor uw trouw en goedheid, Heere God. Dank u ook voor uw kracht en troost. We bidden, Heer, om uw aanwezigheid en om uw leiding. We bidden om uw zegen over ons allen en de dienst. Dank u wel, Heer, in Jezus' naam. Amen. Amen. Mag ik dominee Breveld uitnodigen voor de tweede schriftlezing? Wanneer wij de zekerheid krijgen, dat wanneer we hier niet meer zijn, maar bij de Heer mogen zijn voor tijd en eeuwigheid, dan is het dat we nu moeten werken om te zijn waar de Heer is. En dat maakt me lees doen ook na kring twint na wang, apis die markie wang komiet aiti. Aan je hemel na aan je grond tapu. Baka dat die mischie aan je hemel na aan je grond tapu, bika de fuswang no bende moro, en ase no bende moro tu. Damishi a santa foto wanyung Jerusalem e sakak mopo na himal pegado de. A foto be moile kwan tru misi di ver ala ensani fugomit nanga atru masra. A
Ami yere wan trangasting takke moto fu akono sturu tachi. Luku, atampre si fu gado de pelibis made. Gado ode na de mindri en ding ode in fulku en ing ode agado fu ding. Asadri alla de watra ai. Dede lo kri na nga ping no sa de moro bikade uru sandis no de moro. Da awang dis dong na ako no sturu tachi luku memek alla san konyung atay mi tachi skrifi you can vertrou de san sa mi tachi mino eli atay mi tachi alla sanip sakba mina alfa na nga omega abijing na nga akaba mi ogi asma di watra e chiri fu adringi fu suso fu apresi pe watra sang egilibi elong. Asma di evini sakis de sandisi da mi o de engado en eng o de mipching. Ma desma di do fringo na ina swampu di apsoso faya en sang ebrong na nga kroiti na desma di befrede fu tangora bribi. Densma di nobe wan bribi, nanga densma di bedu ala sortu ogri, na den kiri mang, densma di bedi desref abrana takrulostu, densma di bedu tovruko, densma di bedi ni kruktu gado, nanga ala deli mang, dis na di ftudede. Mag het zijn op deze middag, mijn waarde broeders en zusters, als u het woord van God hebt gehoord, dat u er alles aan doet, het in uw hart te bewaren, erna te leven, maar vooral aan de wereld te laten zien dat u Jezus navolgt. Dan zullen we eens bij hem zijn. Hij zal onze God zijn en wij zullen zijn volk zijn. Mag de Heer ons zegenen. Amen. Dank u wel, dominee. Dominee Breveld is de moeder van Nicolai en schoonmoeder van Paranas. Ik draag de dienst nu over aan zuster Margaret Pinas. Baby.
Sweetly call the wind, a drowned on your face,
bent goed. U bent heilig. U bent liefde. Thank you.
Ik heb een vader. Hij noemt mij zijn kind. Hij laat mij nooit alleen. Waarheen ik ook zal gaan. Hij kent mijn naam. Hij weet zelfs waar. Hij kent je naam en hij luistert als je roept. Dank u wel, praise team. Mag ik nu naar voren uitnodigen Srihenda Amatsumarto, een nichtje van zuster Carol, voor een korte levensbeschrijving. Goedemiddag, lieve familie, vrienden, broeders en zusters. Carol Ruth Shinafung, geboren op 23 april 1967. Het vierde kind van de vijf kinderen van Weile Franklin Shinafung en Siti Tijan Shinafung. Carol was altijd de kleinste en slangste onder de kinderen, vandaar haar roepnaam Fincholis of Spinny. Ze was een familiemens, hield van gezelschap en lekker eten. Wilt u even van me houden, alsjeblieft? Ja. Op 17 maart 1988 trad Carol in het huwelijksbootje met Dennis Kisor. Dennis is kind aan huis geweest bij Franklin en City, doordat hij heel goed bevriend is met haar broer Gerard, meer bekend als Chok. Nadat Chok voorgoed vertrok naar Nederland in 1987, is het contact steeds dichterbij gekomen tussen Dennis en Carol. Er ontstond een sparkle. Op 13 april 1988 kregen zij een dochter. Paranas Kisor, Nasje wordt ze genoemd. Carol's gezin betekende alles voor haar. Zij en Nasje waren moeder en dochter, maar hadden een band als beste vriendinnen. Ze hadden vaak meningsverschillen,
maar hadden een grote mate van respect en liefde voor elkaar. Tot op het laatst hebben zij nog samen gelachen en samen gehuild. Zoals Dennis altijd zei, ze zijn vier handen op één buik. Alles deelden zij met elkaar. Vreugde en ook verdriet. Ze wisten elkaar heel goed de moed in te spreken. Zoals eerder aangegeven, was Carol een familiemens. Zij bood altijd een helpende hand. Ze bekommerde zich over vele nichtjes. Oppas bij oma Carol was altijd een feest. Het waren de leukste tijden. Niemand wilde terug naar huis. Dit kunnen Shanique, Tanisha, Emily, Shiraya en vele anderen beamen. Na lang wachten werd Carol op 22 juni 2019 voor het eerst oma van haar eigen kleinkind, haar eigen poedel. Toen veranderde alles en kreeg Nasje de tweede plaats. Want alles was haar poedel. Het was oma's allerliefste, oma's baby girl, love you, zoals ze dat zei. Toch? Carol was op de dag van de bevalling samen met Nicolai aanwezig om Janae te verwelkomen op de wereld. Dat was onvergetelijk, maar bovenal een prachtige dag voor hen allen. Janae mocht alles van opa en oma. Carol zei tegen Nasje, wij hebben jou opgevoed en het is jouw taak om Janae op te voeden. Maar het is onze taak om haar te verwennen. En dat hebben ze ook gedaan. En dat is duidelijk zichtbaar. First things first. Elke ochtend zaten Dennis en Carol op het achterterras ontbijt en koffie samen te nuttigen. Ook wachten zij elke dag tot Dennis thuis was om samen met hem te eten in de middag. Hij kon daar wel goed boos om worden. Sorry hoor. Hij kon daar goed boos om worden, want soms kwam hij later dan gewoonlijk thuis aan. En toch wachtte ze op hem. Carol was helemaal blij als haar man voor haar kookte. Master Masala. Zoals het vaak tegen hem zei. En dat is hij ook, Master Masala. Naast zijn masala gerechten maakte hij ook groenten en een heerlijke kraktisoep voor haar klaar. Carol was behulpzaam. En had altijd een luisterend oor en wist goed advies te geven en te bemoedigen. Ze was een prachtig mens met een hart van goud. Ze hield niet van de rommelige keuken of een rommelig huis. Alles moest netjes zijn en meteen teruggezet worden op zijn plek. Zoals ze vaak zei tegen haar zussen, Dortje of Mau, gooi dat ding weg, het is troep. Jullie moeten organiseren, zei ze vaker tegen ze. Carol had elke dag contact met Mauke Maureen in Nederland. En wel meerdere keren op een dag konden zij uren video bellen. Ze hadden een heel hechte band en deelden alles met elkaar. Carol verwende haar zusje Sandra ook vaak heel veel met lekker eten. Sandra zei vaak, ja, gaan we chowmin kopen? En Carol vroeg haar, San, heb je geld dan? Sandra antwoordde, ja, Mauke heeft geld, Mauke gaat voor ons betalen. Dat is wel een goeie. Diego was van baby af aan, was hij gehecht aan Carol. Hij leek wel haar tweede kind. Hij ging overal mee. Vakantietijd, weekenden, was hij altijd bij zijn zus te vinden. Zij heeft altijd de zwakte gehad voor zijn gezin en in het bijzonder Shiraya, Toete, zoals ze werd genoemd. Carol's kookkunsten zullen zeker gemist worden. Dennis en Diego zijn superdol op haar huzarsla en haar gevulde eieren. Met de feestdagen haar overheerlijke pom en pastei, de snelle soto, de snelle bami-soep voor Nasje, haar pruimencake. Iedereen kende die zeker wel. Dat was de favoriet van velen. Het feestje organiseren kon ze ook heel goed. Zij deed tijdig haar research op Pinterest en had tal van leuke ideeën.
Carol had namelijk een hele grote vrees voor kakkelakken. En ze moest daar helemaal niets van hebben. En als er eentje vond in huis, of als het regentijd was, wist Noria wel hoe laat het was. Het hele huis moest worden opgeruimd en schoongemaakt. Een keer was in een wasruimte achterin, bezig kleren te wassen en begon ineens heel hard te schreeuwen. Noria was aan het bezemen in de woonkamer en rende met die boybezemstok naar achteren, ready to fight. Want Carol schreeuwde alsof er een inbreker was, terwijl het maar een kleine kakkelak was. Ja, dat was Carol. En bij onweer was het ook altijd lachen met Carol, want na bliksem komt er donder. En dan deed ze haar ogen dicht in plaats van haar oren. Dus ze schrok en schreeuwde iedere keer als ze dus het dondergeluid hoorden. Dat was echt lachen. Zelfs in de auto achter het stuur schrok ze zo erg dat ze stopte langs de kant en dat Nicolai verder moest rijden. Carol heeft heel veel tegenslagen gehad, maar kwam er altijd weer bovenop. Van huis uit was Carol rooms-katholiek, maar op een bepaald moment heeft zij de overstap gedaan naar het volle evangelie. Door haar nichten kwam zij in de gemeente Gods Rainville. Ze werd begeleid en ondersteund in gebed en bemoedigd. Ze maakte deel uit van de kringgroep Sheltering Love. En Carol was altijd enthousiast om samen met haar kringzusters mee te doen aan de bijeenkomsten en diverse projecten. Ze is echt gaan groeien in het geloof en wist zelfs haar zus Dorothy te overtuigen en te overhalen om één keer met haar naar de kerk te gaan om de dienst te ervaren. Ook Doortje is toen bij de gemeente Gods Rainville gebleven. Carol hield vast aan het geloof en dat gaf haar rust. Tot op het laatst zei ze nog tegen Nasje: ik hou heel veel van je, niet huilen schat. Het komt goed. Claudia zegt toch altijd, no las bribi. Nasje draaide elke dag in het ziekenhuis haar favoriete gospel music. En ze zongen deze samen. Ter afsluiting wil ik een vers uit de Bijbel citeren. En dat is als volgt. Het is 1 Thessalonicenzen 4, vers 16 en 17. Wanneer het signaal gegeven wordt, de aartsengel zijn stem verheft en de bazuin van God weer klinkt, zal de Heere zelf uit de hemel nederdalen. Dan zullen eerst de doden die Christus toebehoren opstaan, en daarna zullen wij, die nog in leven zijn, samen met hen op de wolken worden weggevoerd, en gaan we in de lucht de Heere tegemoet. Dan zullen we altijd bij hem zijn. Tot zover de biografie van Carol, Ruth, Kisor, Shinafong. Ik dank u wel. Dank je wel, Sri. Mag ik nu naar voren roepen, zuster Graciela Kerto Permono. Zij is kringleider van huiskring Sheltering Love. Goedemiddag, familie, broers en zusters. Carol is ons dierbaar geweest. Ze is betrokken geweest in onze kringgroep. Was altijd heel rustig, altijd in een hoek. Zo, ik zie dat nog zo vormen. In een hoek. Altijd actief als we fundraisingen hadden of een evangelisatieproject. Was Carol er altijd bij. Ze heeft, ze heeft bij ons deelgenomen in 2016. We hebben hele mooie momenten gehad met haar. En we zijn zo dankbaar om haar te mogen leren kennen van dichtbij. En 2000, ja, vorig jaar begon het. Werd ze ziek. Dat is zwaar, heel zwaar voor onze kringfamilie. Want u weet, in de Bijbel staat, als één leidt, leiden ons allen. We hebben samen geroepen tot Jehovah Rapha. We hebben geroepen tot de Heere die geneest. We hebben gesmeekt. We hebben dagen in de avond, een spoedkring,
kom nu bidden, want Karel heeft het zwaar. En je weet, als Karel zegt, ik heb het zwaar, zusters, dan wisten we hoe ver het was. Dan wisten we dat we moesten, bij elkaar moesten komen om te roepen tot de Heer. Maar ondanks het verdriet waar wij samen doorheen gaan, danken wij God dat onze zus nu veilig is. Zonder pijn, zonder ziekte. En dat zij nu eeuwig leeft in haar en onze Heer Jezus Christus met ze samen mogen zijn. Wij zeggen tot ziens, Karel. En wensen u, de familie en vrienden en de gemeente, Gods troost toe en kracht. God zegen. Dankjewel, zuster Graciela. Mag ik het priesterteam uitnodigen om weer op het podium te komen? We willen nog een lied zingen voordat wij gaan luisteren naar de bemoediging. Dankjewel, praise team. Mag ik nu uitnodigen pastor Marcel Filemon voor de bemoediging.
Geliefde familie, en in het bijzonder Dennis, Isor, Paranas, Nicolai en Jenny, overige familie, vrienden, kennissen, broeders en zusters. Allereerst wil ik mede namens onze voorganger en het bestuur, maar ook de gehele gemeente, u heel veel sterkte toewensen in de dagen die voor ons liggen. De dagen waarin er een leegte zal zijn, wanneer er gemis zal zijn. Maar we bidden ook dat de Heere u mag vertroosten in deze tijd. En ik dank namens de familie, iedereen die hier aanwezig is, om de familie te vertroosten, om bij deze laatste plicht aanwezig te zijn, om uw genegenheid en uw verbondenheid met Carol te laten zien. De hemel zelf is getuige van de getuigenissen die we hebben gehoord van Carol. En sommigen van u, misschien wel velen, kunnen nog meer getuigen over haar kostbaar leven. De dood heeft niet het laatste woord in het leven van degene die in Jezus Christus geloven. Carol is een nieuwe fase van haar leven begonnen in een nieuwe en gelukkige dimensie. Vader God, we danken u, Heer. We prijzen uw heilige naam. Heer, en we zijn hier niet omdat wij zo graag hier hadden willen zijn, Heer. U kent de omstandigheden. We bidden, Heer, dat van dit moment af aan, Heer, uw vertroosting bij een ieder zal zijn, Heer, die het gemis zal ervaren. Vader, wilt u daar zijn met uw kracht, met uw heilige geest, Heer. In de momenten, Heere, waar we misschien in een zwart gat vallen, Heere, omdat er zo een gemis is. Heere, dat ons hart met Carol kan zeggen, ook al ga ik door een dal van diepe duisternis, ik vrees geen kwaad, want gij zijt bij mij, uw stok en uw staf, die vertroosten mij. We hebben u heel hard nodig. Te midden van ons verdriet mogen we ook plaats maken voor dankbaarheid voor wie Carol is geweest en bovenal dankbaar dat er geen grotere gelukzaligheid is voor haar dan aan de boezem van haar schepper te zijn in dit uur. De Heer Jezus ging op een bijzondere dag naar het dorp Bethanië, waar een van zijn beste vrienden dagen geleden was overleden. En bij velen is dit verhaal, deze geschiedenis bekend. Hij ging om Lazarus op te wekken uit de dood. Uiteraard, dat zou weer een tijdelijk leven zijn. Want Lazarus zou het stoffelijk lichaam toch weer afleggen. Om voor eens en voor altijd te zijn bij zijn Heer en bij zijn Heiland. En als Jezus daar aankomt, wordt de familie gemeld van Jezus is hier. En de zus van Lazarus, Martha, ging tot Jezus en zei, indien gij hier geweest waart, zou mijn broeder niet gestorven zijn. Maar ook nu weet ik, dat God u geven zal al wat gij van hem begeert. En Jezus zei tot haar, uw broeder zal opstaan. Martha zeide tot hem, ik weet dat hij zal opstaan bij de opstanding ten jongste dagen. En Jezus zei tot haar, ik ben de opstanding en het leven. Wie in mij gelooft, zal leven, ook al is hij gestorven. En ieder die leeft en in mij gelooft, zal in eeuwigheid niet sterven. En hij vroeg haar,
gelooft hij dat? Carol heeft door haar geloof, haar getuigenis en haar levensstijl aanspraak gemaakt op het eeuwige leven. Dat God beloofd heeft aan een ieder die in Jezus Christus gelooft. Johannes 1 vers 12 zegt dat een ieder die hem aangenomen heeft, die heeft het recht gekregen om een kind van God te zijn. En dit is een heel bijzonder woord. Omdat de meeste mensen zeggen van, mino op chief gado, wat hun levensstijl ook is, na gado make me dus, mino op chief gado. Gods woord leert ons iets anders. Het kindschap van God is een keuze die we maken. God is werkelijk onze schepper. En hij heeft alles gedaan om ons tot zijn kinderen te maken. Maar het is een keuze die we maken omdat God ons een vrije wil gegeven heeft. En uit onze vrije wil kiezen wij voor Jezus om daardoor een kind van God te mogen zijn. Carol heeft die keuze gemaakt. En dit laat zien dat het kindschap van God niet simpelweg een gevolg is van het feit dat God ons geschapen heeft. De strijd die Carol leverde aan het eind van haar leven was niet uit angst voor de dood. Het was veeleer een verlangen om haar levensmissie voor en met Christus voort te zetten. Carol heeft zich laten kennen als een zeer toegewijde echtgenote, moeder en vriendin. Daarvan kunnen velen getuigen, getuigenis van de huiskring, die laat ons dat ook zien. Zo kunnen stellen dat haar verlangen in de laatste dagen was, zoals Paulus dat zag. Paulus zegt in Filippenzen 1 vers 21 en volgende verse, want het leven is mij Christus en het sterven gewin. Indien ik in het vlees blijf leven, betekent dat voor mij werken met vrucht. En wat ik moet kiezen, weet ik niet. Van beide kanten word ik gedrongen. Ik verlang heen te gaan en met Christus te zijn. Want dat is verreweg het beste. Maar nog in het vlees blijven is nodiger om uwentwil. En ik geloof dat dit ook het verlangen van Carol is geweest. Want Carol weet wie haar heiland is. En dat er geen plaats, geen plek zou zijn waar er meer gelukzaligheid zou zijn dan bij haar Heer. Dat ze die strijd niet hoefde te voeren. Maar Carol's gedachten waren nog bij nabestaanden, bij kennissen, bij vrienden. En had veel liever ook dat ze de zekerheid zou hebben dat deze allen de stap hadden gezet, die zij had gezet, de keuze hadden gemaakt, die zij heeft gemaakt. Omwille van de mensen die Carol nog mocht bedienen met de liefde van Christus, haar geloof en Gods woord. Dit is ook de reden van Carol's dappere strijd. Maar haar schepper maakte ook aanspraak op haar. Omdat ze in haar levensloop had voldaan en zijn opdracht had volbracht. Wat en wie ze achtergelaten heeft, daar heeft zij door haar geloof en door haar getuigenissen een stevig fundament gelegd voor een ieder die daarop wilt voortbouwen. Omwille van het eeuwige leven. Voor God was Carol's missie volbracht.
En Psalm 116 vers 15 zegt het op een heel treffende manier. Daar staat, kostbaar is in de ogen des Heren de dood van zijn gunstgenoten. Omdat de fysieke dood niet het einde is van Kerra's relatie met God, want nu is ze aan de boezem van haar Heer. 2 Timotheus 4 vers 7 lezen we. Ik heb de goede strijd gestreden. Dit was ook van toepassing voor Carol. Ik heb mijn loop ten einde gebracht. Ik heb het geloof behouden. Voorts ligt voor mij gereed de krans der rechtvaardigheid, welke te dien dagen de Heere, de rechtvaardige rechter, mij geven zal. Doch niet alleen mij, maar ook allen die zijn verschijning hebben lief gehad. Gods verschijning lief hebben is de keuze maken voor Jezus Christus. Zij dus die Christus hebben aangenomen als Heer. Het eeuwige leven ligt binnen ieders bereik. Door het geloof in Jezus Christus. Kies dan heden. Want niemand loopt met morgen op zak. De belangrijkste beslissingen in ons leven nemen we altijd vandaag. Omdat we niet de zekerheid hebben van morgen. En wat is de belangrijkste keuze die we maken in dit leven? Is de keuze voor het eeuwig leven. Zoals Carol die keuze heeft gemaakt. En met haar dienstbaarheid ook een fundament heeft gelegd voor allen die haar leven van dichtbij mochten aanschouwen. Haar geloof, haar toewijding en haar liefde. De geestelijke kracht die in Carol was tot het laatste moment van haar leven. Sommigen van u hebben dat meegemaakt, is weggelegd voor iedere gelovige. De tijd die nu voor ons ligt, met het gemis, wordt geen easy walk over voor de familie. Maar de kracht is beschikbaar in onze Heer en Heiland, Jezus Christus. We zullen straks nog een plicht vervullen door haar ontzielde lichaam ten graven te dragen. Maar dat is slechts het lichaam van Carol. Het lichaam waarin Carol gewoond heeft. Maar laat ons kracht putten uit haar geloof, uit haar levensstijl, uit haar getuigenis, uit de herinneringen die u aan haar hebt. Er volgen nog moeilijke, emotionele dagen. Maar juist dan wil Gods geest u vertroosten. En hij wil vertrooster zijn als u hem toelaat. Ik wil u voorgaan in gebed. Vader God, ons hart is beroerd, Heer. U kent het gemis, Heer. U kent het stil verdriet dat soms geen woorden heeft om het te uiten. Maar wij geloven dat u bij machte bent, Heer, ons te dragen. Zoals Carol dat zelf heeft geuit, ook al ga ik door een dal van diepe duisternis. Ik vrees geen kwaad, want uw stok en uw staf vertroosten mij. Maar deze psalm zegt ook, dat we eens zullen zijn aan uw zijde. Heere, help ons. Help de familie, Heere.
in de dagen die komen, om stil bij u te zijn, Heer. Help ze nog te genieten van de mooie dingen, de mooie getuigenissen. Maar draag ze ook vooral in het gemis. Ik bid in de naam van Jezus Christus, die voldaan heeft aan de eis om ons het eeuwig leven te geven. Heere, dat u daar zal zijn. Dat u elk een van ons, en in het bijzonder zij die de keus nog niet hebben gemaakt, te overtuigen, Heere. Dat dat de keus is, Heere. Willen we Kerel eens terugzien. Heere, we danken u voor een ieder die deze keus heeft gemaakt, Heere. En we bidden, Heere, dat de dagen die voor ons liggen, dagen zullen zijn waar wij u heel dichtbij mogen ervaren. We prijzen uw heilige naam. We danken u, Heere, dat Kerel deel is geweest van ons leven. En voor alles wat we van haar karakter en haar levensstijl mochten leren, haar liefde, Heere, haar trouw. We danken u, Heere, dat zij deel is geweest van ons leven. En we prijzen uw heilige naam. Liefden, de Heere zegene u en hij behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en hij zij u genadig. De Heere verheffe zijn aangezicht over u en schenke u zijn vrede totdat Jezus komt. Amen. En amen. Dank u wel, Pastor Marza. Mag ik nu uitnodigen Paranas voor een dankwoord namens de familie. Familie, vrienden, ik heb niks voorbereid. We weten allemaal wat voor prachtig mensen was. Hij heeft heel veel voor ons gedaan. We hebben heel veel van haar geleerd. En ik ben blij dat ik op tijd bij haar was. Ik heb 6 mooie dagen met haar gehad. We hebben gelachen, we hebben samen gehuild. Ze heeft me gezegd wat ze me altijd wilde zeggen. En ze zegt tegen me, schatje, ik heb je zoveel, zoveel te vertellen. Maar het enige wat uit haar kwam was, ik hou heel, heel, heel veel van je. En ik hou ook heel, heel, heel veel van u. We hebben heel veel gesproken. Janine heeft er ook nog gemasseerd, zoals mama dat wilde. Die love you's zijn allemaal gevallen. Ik heb 6 leuke dagen met haar gehad. En die waren voor mij belangrijk, want ik was bang. Dadelijk ben ik te laat, dadelijk kan ik er niet groeten, dadelijk kan ik er niet zeggen wat ik er wilde zeggen. Ik ben dankbaar. We hebben gedaan wat we konden. Ze was nooit alleen, we waren er voor haar. En ja, ik zag aan haar dat ze vasthield aan het geloof. Alles van haar. Haar geloof was echt sterk. Ze was echt sterk. En nadat ze mij zag en Janine zag, wilde ze vechten. Je zag het aan de. Ze had die fighting spirit. En
Toen wilde ze ineens eten, ze wilde ineens drinken. Maar niets bleef binnen. Alles kwam weer eruit. Ze was lichamelijk al op. Ze kon niet meer. Toen heb ik nog met haar gesproken. Dat wil ik wel met jullie delen. Ik heb met haar gesproken. Ik zei tegen haar, ik zeg, mama, luister goed naar me wat ik u ga vertellen. Ik zeg, luister heel goed. Ik zeg, u zegt, constant zegt u wilt naar huis. U wilt naar huis. Ik zeg, ik weet het. We willen u ook thuis. Ik zeg, maar weet, als God zegt, u mag naar huis, thuis, uw aardse huis, thuis bij ons, dan is dat oké. Dan is dat goed. Ik zeg, maar als God ook zegt, u mag naar huis, thuis bij hem, dan is dat ook oké, mama. Ik zei tegen haar, het is oké. Als u niet meer kunt, het is oké. Toen zei ze nog tegen me. Ze zegt, komt goed meisje, komt goed. Komt goed, zegt ze. Ja, toen zei ze, love you, het komt goed. Toen zei ik, oké mama. En aan het eind, een dag voordat ze heen ging, was ze nog heel goed aanspreekbaar. We hebben die ochtend nog selfies gemaakt, zoals we dat altijd deden. We hebben selfies gemaakt. Toen zei ze, ze zegt, je moet niet bang zijn. Je moet niet angstig zijn, zei ze. Zij zegt dat tegen mij. Ik moet niet bang zijn. Die dag zei ze ook tegen me dat ze een gat zag. Ze keek, ze staarde schuin naar boven. Zei ze tegen me, zie je dat? Ik zeg, zie ik wat mama? Zie je dat niet? Ja, ik, op dat moment wist ik niet als ik ja of nee moest zeggen van of ik het zag of niet. Toen zei ik, wat ziet u? Toen zei ze, het is een gat, het is een opening. En ik zeg, oh. Ik zeg, wilt u misschien kijken wat aan die kant is? Wilt u gaan kijken? Toen zei ze tegen me, straks. En ja, daarna zei ze ook niet veel meer, want dan ging het echt wel bergafwaarts. En de volgende dag was ze dus ook niet meer aanspreekbaar. En toen ik een momentje alleen met haar had, toen heb ik haar gezegd, mama, het is oké. Indien u dat gat nog ziet, u mag gaan. Papa is oké. Jij gaat op tijd eten. Hij gaat op tijd zijn medicijnen drinken. Ja. En ik ga schone kleren hebben. Ik zeg, Janine, gaat oké zijn. We zijn bij haar. Nicola en ik zorgen goed voor haar. En ik ga oké zijn. Want ook ik heb vrede. Ze heeft lang genoeg gevochten. En ze kan echt niet meer. Ik zei tegen haar, als u het ziet, dan mag u gaan. We zijn oké. En we houden van u. En nog geen 2 uren daarna is ze toen overleden. Nou, er is mij niet veel meer te zeggen dan Milobiwang. Milobiu. En zoals Janie dat zegt. Janie, mom, oma love you. Toch baby? Doe dan. Oma love you. Goed zo. Thank you all. Dank u wel. We hebben nu de laatste ronde van
afscheid en condoleance. En we gaan het als volgt doen. Zij die nog niet de gelegenheid hebben gehad om afscheid te nemen en de familie te condoleren, die krijgen nu de gelegenheid om te komen. En daarna de huiskring Shelter in Love en als laatste het bestuur van de gemeente GGR samen met hun echtgenoten. De mensen die nog niet hebben kunnen condoleren, u krijgt nu de gelegenheid om naar voren te komen en de familie te condoleren. Maar je kunt dus het priesteam uitnodigen om op het podium te komen. Nu het bestuur en hun echtgenoten uitnodigen om voor de laatste groet en te condoleren. As I did one day, then we saw me the Jesus. As I did one day, then we saw me the help. As I did one day, then we saw me the Jesus. As I did one day,
grond. Dan nou het ik rossie, als een nieuw idee, als een nieuw idee. Halleluja, glory, glory, halleluja. Zing ik glory, glory, halleluja, als een nieuw idee, als een nieuw idee. De familie krijgt nu de gelegenheid voor de laatste groet en daarna gaan we de kist sluiten.
Kunnen we assistentie krijgen om de kist nu te sluiten? Geliefden, we zijn een beetje voor op het schema. We gaan nog even wachten op de wagen, de lege wagen. En als het eenmaal hier is, dan
gaan we dan vertrekken naar de begraafplaats. Mag ik u verzoeken om de familie te blijven ondersteunen en even rustig te wachten totdat het zover is. Dank u wel. Mag ik het priesterteam uitnodigen om het podium te komen? Liefden, mag ik u uitnodigen om met mij eerbiedig te zijn, dan wil ik de dienst formeel eindigen met gebed. Hemelse Vader, we prijzen u en danken u, Heer, voor uw aanwezigheid in het huis, Heere God. Dank u, Heere God, Vader, dat u ons kracht en troost hebt gegeven, Heer. Dank u, Heere God, Vader, Heer, voor uw genade, uw liefde. En we bidden u, Heer, om door te gaan met elkeen van ons, met de familie, Heere God. We bidden u voor extra kracht en troost, Heer, voor Paranas, haar man en kind, de familie, de echtgenoot, Dennis Kisor en de rest van de familie, Heere God. We bidden u, Heere God, Vader, Heer, dat u de leegte die is ontstaan, Heer, dat u dat vult, Heer, met uw warmte, uw liefde, uw aanwezigheid in hun harten, Heere God. We danken u, Heer, dat we dit vandaag konden doen. En bidden u, Heere God, verder om leiding. En familie, kennissen en vrienden, de genade van onze Heere Jezus Christus, de liefde van God en de salving van de Heilige Geest zijn met u allen. In de naam van Jezus, onze Heer en Heiland. Amen. Fall.
Gemeente, mag ik u uitnodigen om met ons te gaan staan? Of je muren vol met platina en goud. Ik wil jouw gezicht op het grootste magazine, zodat de wereld weet wie je bent. Prachtmens, oh, mooi mens. Een huldiging in het paleis, op het bordes staande ovatie. En het metropoolorkest dat speciaal voor jou kwam spelen. Ik weet dat jij dit alles nog eerder een ander gunt. Prachtmens, oh, mooi mens. Bedankt voor alles, voor zijn wie je bent. Bedankt voor alles, namens iedereen die jou kent. Met geheel mijn hart wens ik jou het beste, mooiste, liefde. Verdient een reis, de zeven wereldwonderen zien. Nee, jij verdient een toverspreuk om je wensen te vervullen. Jij verdient een hart dat nooit meer stopt met kloppen. Zo onvervangbaar. Bedankt voor alles. Nou.